En die geraakt vol met vuile kleren. Niet waar, dames? Ja. Kleine zijsprong. Ik vraag alleen aan de dames of dat de wasmand vol geraakt met vuile kleren. Want alleen een vrouw kan zien dat de wasmand vol is. Ja. De man krijgt er altijd nog iets bij. We kunnen er onderbroeken, kousen en volledig beddengoed. Je kunt niet geloven hoeveel druk dat wij daar kunnen opzetten. En ik heb het er allemaal ingekregen. We zijn er nog vier op. Kom lekker kijken. Ik heb het er allemaal ingekregen. Kom maar kijken. Papa heeft het er allemaal ingekregen. Kom lekker kijken. Er is hier een zone waarin dat ze altijd gelijk heeft. Nee, ergens komt uw relatie in een fase. Vanaf dat moment heeft ze altijd gelijk. Nee, dan is de vraag, wanneer is dat in uw relatie? We gaan dan een keer van naderbij bekijken. Je hebt hier het punt H van huwelijk. Hè. Het is niet daar. Het is dit punt hier. Het punt H plus 1. Dat is de dag na je huwelijk. Wat heeft ze gezien? Ze heeft iets gezien. Er hangt een stopcontact los. Dat hangt los uit de muur. En je ziet zo'n blauwe draad, een rode, geel met zwart. Hè. En ze heeft daar last van. Hè. Maar ze heeft dat gezien. Ja? Ze is emotioneel geaffecteerd door dat stopcontact. Wat heeft dat gezien? Ja? Wat heeft daar last van? Wat heeft dat gezien? Ja? Duidelijk? Nu komt het grote geheim, dames. Uw man, die heeft dat ook gezien. Maar heeft daar geen last van. Zijn er hier mannen die soms de indruk hebben, soms de indruk, hè, dat wil zeggen, daarom is het niet zo, hè, de indruk, en soms is echt niet altijd, hè, de indruk hebben dat hun vrouw soms, dat is nog een keer soms, dat is echt niet veel, een heel klein beetje, hè, dat is niet veel, hè, zaagt. Maar je bent een man en je denkt van, misschien gaat het nog leuk worden vandaag. Misschien zit er iets in. Hè? Want je weet, elke strohal moet je vastgrijpen in een relatie. Eigenlijk zo één arm onder haar heup, zo en één been over haar been. Hè? En andere arm onder achterwerk. Zo. Je trekt ze zo'n beetje onder u. Zo, hè? En een paar gaan liggen en zo. Trekt ze onder u. Zo. Ik zie net Jen kijken, want dat heb ik nog nooit gedaan in mijn leven. Ja. Dat heb ik nog nooit gedaan in mijn leven.